wil altijd weten wat weten. Hoe zit dit en hoe komt dat? Ik fiets de vraat in droom maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Wolle je met wit wat weten? Sjocht dan gauw naar wit wat. Wit wat. Oh hoi, ik zie Jood naar. Dit is kwallen. De Master S. Brandy-squallen in Oudwana. Oh, dat is zeer. Nou, niks van de hoorn, niks brutsen gelukkig. Gaan naar binnen. Hoi! Hoi! Wat ben je mooi jong. Ja. Nou, ik wie je, want je had een witwatvraag, Joet, of net? Nou, wat is de witwatvraag? Juf zei als ik wat meer moest eten, want ze kon met pappen tellen. Ja, zo is het dat. En waar kon ze die dan tellen? Deze zitkant. Oh? Nou, en wat is de witwatvraag dan? Nou, waarom hebben wij eigenlijk bonken? Hoe volle bonken hebben wij eigenlijk? Hoeveel bonken hebben wij en waarom hebben wij bonken? Ik weet het ik net. Hoeveel denken je hem? 5. Ik denk dan wel miljoen. 90. 100. Nou, dat is wel heel verschillend. We weten het al eens net. Had een van je wel eens een bonken brutsen? Nou, ik weet van heel groot klimrek afvallen omdat mijn broer een hand last die en ik word het ik dan. En toen voel ik helemaal naar beneden en toen hield ik mijn jaren brutsen. Oh, ik zei krekhast. Ik voel je van het klimrek. Hoeveel bonken hebben wij en waarom hebben wij bonken? Maar nee, de bonken, dokter Marieke in het ziekenhuis. In net zit dokter Hok daar. Oké. Nou zie ik nog even een foto van me. Zie blijf je maar even zitten. Nou, zak ik je me net opkrijgen. Geef me wat in ook hoor nog. Hier wat naar voren. Ja. En even light zie wit wat. Zo, hier mag ik wezen. Hoi, Hoi. dan wist van de morgen van. Nou, ik ben van me wel van, ja. Maar... Nou, kom maar, dan maak je even een foto. Oh, maar ik heb zelf ook een fototoestel bij me. Ja, maar wij maken een röntgenfoto. Dan maak ik even door de hoed in de zin dat er wat maar in bonken is. Wat het brutsen is bijvoorbeeld. Oh, Kom maar mooi. Hoi, Ietse. Hoi, Dit is Marieke. Die heeft een serie en was het al een fotomaatje? dat is zeker even dwaan. Nou Marika, moet je wel even zitten gaan? ja. Wist wel eens jij voor foto's west in het ziekenhuis? Ja, En waar wie dat toen van? dat wie van de voet. Nou gaat het om een hoornhekje, om welke gaat het? De rechter. Als de hoorn je wel even oplezen, dit plaatsje maakt je de foto op. Als we zo deel lezen, komt deze er even bij, de R van Jos, dan weet de dokter ik om welke hoorn het gaat. Dan komt het fototoestel erboven. Zie, er zit een lampje in. En die maakt zich wat groter. En als het licht juist, dan wordt een foto maken. En het is belangrijk als de hoorn ze heel stil houdt, dat is beweegt, als kijk zoals maar gewone foto's, dan worden ze net zo scherp. Dus maar dit eigenlijk hetzelfde. Oké. Dus heel stil zitten blijven, ga ik even naar achteren om de foto te maken. Ja.
Is dat mijn Jerem? Die is wel heel erg brutsen. Nee, Marike. Nee, als dit zo weer, dan hier is wel volle meer pine hoor. Nee, dit is van een oude patiënt. En je kunt wel zien dat het heel erg brutsen is. Dit is goed, maar als dat is juist, dat is er heel goed steken. En dat kun je ook weer zien. Maar die foto is hier daar, dus moeten we daar even zien. Zo, dit is die Jerem. Ah, En zo had ik dat beschenken, dan ziet het er al heel wel goed uit. het liep je wel als zweven, die bonken. Dat lijkt het wel zo, hè? Dat zit je al je los van elkaar. Maar je, op een röntgenfoto zie je alleen nog de bonken. Maar je hebt ook nog de spieren en de zenuwen. Maar dat zie je al je net. Maar hoe komt zulks dan weer goed? Want dat moet de dokter doen. En de ene keer kan het samenmaken worden en de andere keer moet de dokter opereren. Die bonkjes moeten weer goed op elkaar zetten worden. En dan moet je net bewegen een tijd lang. En dan moet de gips om. Hoe viel dat? Nou, kom maar mooi. Nou Marieke, we doen nog een mitellen om. Kom maar even staan. Nou Marika, hoe viel dat nou met de gips? Nou, wel leuk. Wel wat zwier, maar... Ja, het spul, hè? ja. Maar hoe lang moet dit nou om mijn bonken zitten blowen? Nou, ongeveer 3 weken, Marieke. Maar het zit net om één bonken, het zit om een heel soort bonkjes heen. Ja, want wist, in die hoorn, daar zit al zo'n 20 bonkjes. Dus dat is al heel wat. Oh, dat wie ik haast vergeten. Ik wie je voor de wit wat vraag. Daarom moest ik naar dokter Hak weer daar. Oh, zit ik hem een belly? Ja, dan haal ik het gipsen weer al. Nou, jammer. Maar ja, was zo handig. Hallo, is Minke er, ik? Hey, dat ik het wel een squalkrietje. Ja, hoi Marieke, dat klopt. Het zijn gewoon squalkrities en squalkrities bij maken van kalk. En kalk is heel belangrijk voor sterke bogen. Dus ik stamp dit krietje fijn en ik geef het over het voer van een griene leegwaan, zodat hij goede sterke bogen houdt. Het is trouwens wel heel belangrijk dat alle beesten precies die vitamines en mineralen krijgen die het voor hun geschikt zijn. Dus ik heb hier net alleen nog squalkrities. Ik heb ook nog andere dingen. Gelijk dit poeier, dat is speciaal voor beesten die het vlees eten, voor carnivoren. En dan hebben we nog deze, die is echt geschikt voor reptielen. Dus er zitten alle dingen in die het belangrijk zijn om reptielen zoen te houden. Nou, deze, misschien hebben die thuis wel, die kiest gewoon voor honden en katten broeken. En die broeken wij ook voor alle verschillende soorten van beesten. Nou, en deze, ja, die is speciaal voor mensen. En wij broeken hem dan voor apen. Maar Minke, breken ze dan nooit meer een poot? Nou, nooit meer. Beesten breken net zo gauw een poort. Het komt gewoon omdat ze volle handiger binnen de meesten. Ze bewegen volle meer, dus ze zijn volle liniger. En ja, dan valt het eigenlijk wel wat aan. Oei, pas op, hij komt er al aan. Maar flamingo's, met hun lange stelten, breken die wel zijn poot? Ja, nou, die flamingo's hebben wel hele tinnen poortjes. Maar ze broeken als sirene ik hun vleugels. Dus dit wil die poortjes minder belesten. En nou, die breken echt nooit de poort. Hoi Minke, bedankt hè? Hoi Marieke. Hoi Marieke, Hoi. ik ben dokter Hakberda. Kom maar even mee. Ze zullen eerst een herem stikken halen. Nee, alles is gelukkig nog heel. Maar jou weet toch alles hoe bonken? Ja, ik ben de orthopedisch chirurg. Ik ben de bonkendokter, dus ik weet een heel soort van bonken, ja. Maar ik ben je voor de wit wat vraag, want groep 3 uit Oud-Wanne wil graag weten hoeveel bonken hebben wij en waarom hebben wij bonken?
Ja, dat is een goede vraag, Marieke. Nou, zo. Dit is een skelet. En daar zit ik even wat dingen nog in letten. Zo, we hebben alle hier verschillende bonken. Maar de skedel hier. We hebben platte bonken. We hebben lange bonken. Dan heb ik hele liedje bonkjes. Hier is de haan. En als het goed telst, dan had die haan alleen nog al 20 bonkjes. Oh, wat volle. De haan die moet heel goed bewegen kennen, hè. De dorst van alles mee. Ja. Ja. Kleren ontwaan, tosken poetsen. Ja. En typen. Ja, precies. En dit is de tomme. En dit zijn de bonkjes van de pols. Ja, als je dus goed telst en telst alle bonkjes binnen maar op, dan komen we op ongeveer 206 bonken. Zo volle. Skelet. Knibbel. Hoorn. Ribben. Schouders. Holle. Maar waarom hebben wij zo volle bonken? Ja, dat is bonken nodig, hè? Want bonken waren voor de stevigheid in die lichaam. Zonder bonken zoest gewoon in een zakje. Hè? Een beest zonder bonken, ja, die kan eigenlijk als net leven, hè? Dan maar stinken onder een slak. Ja. Hè, ik kan wel even wat zien laten wat er gebeurt zo als ik in bonken naar zoekt. Hè? Als we dit skelet en jas aanleggen, dan blijft die jas mooi zitten. Zo maar. Maar het skelet en het wijze zo, dan weet het niks. Dan sta ik als een plumpudding in maar. Nou, wat echt belangrijk is de beschermende functie van het skelet. De skedel, die beschermt die hersens. Die hersens binnen de computer bovenin, die alles regelt in die lichaam. En best nijdingst. En dit is de ribbenkast en die beschermt die longen en die hart. Maar dat klinkt hij wel even zien letten. Kom maar even mee. Ja. Zo, deze pop, daar kunnen we het mooi aan zien. Hier schoggen we de ribben. En ik heb een mooi zien wat die al hier beschermen. Zo, ik kan dit voorthelden. Deze ribben kan voort. En dan zitten daarachter zitten de longen. En we schoggen het hart. En hier dit bruine ding is de lever. Het hart ken ik uit. Ik heb helemaal mooi zien. Zo. Dit is het hart. Ik kan zitten, rennen, draven, springen, fietsen als ook meer. Maar als ik in bonken ga, zo kan dat alle hier net kleer. Bonken binnen best bijzonder. Die skelet had alles bij een oor. Want zo zou die bonken missen. Dan zakken ze als een pudding in elkaar. Ribben zullen die beschermen, het bonkenkastje om die het. En de skedel om die hasses oors, dan werken die zo net. Bonken binnen best bijzonder. Die skelet had alles bij een oor. Want zo zou die bonken missen. Dan zakken ze als een pudding in elkaar. Mami skonken, bonking, skoppen, kin karate, mami hoorn. Aus aan bonken, kin ik brekken, blinderbroek dus niet verstoor. Ik als Jostien bonken net, super skitterend als skelet. Bonken binnen best bijzonder, die skelet had alles bij een oor. Zo stoot die bonken missen, dan zakken ze als een pudding in elkaar. Vind je op bonken echt griezelig? Nee, ik vind bonken net griezelig, maar dat hangt er natuurlijk ook een beetje van af. Als ik bij een patiënt ondergang ben, dan ben die bonken helemaal net griezelig. Maar als ik in mijn tuin een skelet vind, dan zou ik dat misschien wel griezelig vinden. Wacht even naar mijn laptopje.
Hey, Kleftop. Sorry, Marieke, dat ik hem onderbrek, maar do mast naai douwen. Post douwen had een botziekte. Hij is mij zien vriend on het voetbaljen op het sportveld. Oh. Nou, ik wat gaan. Bedankt voor het antwoord op de witwatvraag. Ja, graag gedaan. Ik vond het leuk dat je er wierst. Ja. En succes aan mij, hè? Ja, bedankt. Hoi. Hoi. Kijk, ik ga wel weer met de politie. Hey, Douwe. Dat is lekker aan het voetballen, maar kan dat wel, want dan heeft hij iets zo'n jerm. Ja, dat kan wel. Ja, wat heeft zo'n jerm? Nou, een brace, want daar ben ik, in augustus ben ik daar geopereerd. En toen had ze me in een rug gezet omdat er scheef stond. Oh, want dan heeft ze ziekte. Ja. En wat is het voor ziekte? Nou, een ziekte en dan krijg je bulten op die botten. En dan groeit ze en dan kan het zeer doen bij zo'n gebulten. En dan heeft ze al zo'n operatie gewoon, of niet? Ja, in augustus weet ik niet zien. En het is ook wel een heel grauw litteken die ze heeft. Hebben ze dat helemaal iepen gewoon? Ja, maar het maakt mij niet vol uit, want bij deze operatie was het oor- en oorlitteken die. En wat doen ze er dan in het ziekenhuis doen? Nou, dan hellen ze dus dat extra botten, hellen ze dan van mijn jermen af. En soms dan krijg ik nog wat op die jerm, zodat het toch nog wat extra sneller groeit in haar. Kist de bult niks zien? Ja, ik heb hier een bult. En hier op mijn schouder. En op mijn ribben heb ik een paar bulten. En kist op squallen dan alles mooi uitwaan, ook in mijn steek bijvoorbeeld? Ja, wel, alleen nog na een operatie kan ik net altijd meedoen en game. Oh. En vies dat dan wel leuk? Jawel, want ik moet, ik moet wel op de bank zitten, maar dan word ik toch meestal wel ben naar de bank te sturen, dus ik vermijd het niet wel. Hoe hast die ziekte kregen? Nou, ik had het spontaan kregen, maar ik kent ik bijvoorbeeld kruishuid of memmet had gewoon en dan kan je het ook krijgen, dan kan je het erven. Oh, dus als je bijvoorbeeld letterbeen krijgt, kan die het ook krijgen? Ja. En hoe ziet de toekomst er voor de uit? Nou, eigenlijk is het normaal, alleen ik word dan nog een paar keer geopereerd. En er is kans dat het bij mijn 18e stopt, de bulten, dat ze groeien. Maar er is een kans dat ze het blauwe terug groeien. Kom, kun je weer voetbal? Oké. Wij weten het antwoord op je vraag. In ons hele lichaam zitten 206 bonken. Uw bonken beschermen ook belangrijke organen. De ribben beschermen uw hart en uw long. En de schedel beschermt uw hasses. Kist alles nog even nazien op de website www.witwat.nl. Wel voorzichtig wezen met die bonken, hè? Niks brekken. Nou, hoi!